We zijn bij Essentra ook altijd op zoek naar betere en efficiëntere manieren om onze productieproces te laten verlopen. En dat is ook de reden waarvoor wij hebben gekozen voor de Atlas Copco vacuumpomp. Het bespaart ons enorm in energie en in onderhoudskosten. Guess, which artist made this piece? We'll give you a hint, this is Dutch. And no, it's not Mondrian. This is Essentra. Wij zijn Essentra Extrusion. Wij zijn gevestigd in Buitenpost. Dat ligt in het noorden van Nederland. Wij zijn een bedrijf dat kunststofprofielen ontwikkelt en produceert. Wij doen dat in samenwerking met de klant. Dus vanaf een schets of een ontwerp maken wij het product van begin tot eind compleet. Wij hebben alles bij Essentra onder één dak en dat maakt ons uniek. Plastics extrusion is used to create objects with a fixed cross-sectional profile. The material is pushed through a die in an intricate and artful process. Onze profielen vind je niet in een kunstgalerij, maar onze profielen, om die te ontwikkelen, dat is wel een kunst op zich. Like any true artist, Essentra needs professional tools. And that means working with an Atlas Copco vacuum pump. Essentra Extrusion maakt gebruik van onze nieuwe GAS 900 VSD Plus vacuumpomp. De voordelen zijn te veel om op te noemen. Allereerst maakt de pomp gebruik van bewezen technologieën. Een pomp zonder risico van oververhitting en in een zeer compact plug-and-play concept. Quality vacuum is essential to Essentra. We gebruiken vacuumpompen voor het ontgassen van onze materialen tijdens het extrusieproces. Bij het extruderen ga je van poeder maak je een kneedbare massa. In die kneedbare massa gaat zich een gassigheid ontstaan en dat willen we niet. Dat gaat ten koste van de kwaliteit van het profiel. Essentra has no less than 40 production lines. Atlas Copco's centralized vacuum solution allowed them to realize substantial savings. In het verleden had iedere productielijn zijn eigen droge schottenpomp. Er was als één iemand benodigd om al het onderhoud uit te voeren aan deze vacuumpompen. Om die reden besloot Essentra over te gaan op een gecentraliseerd vacuümsysteem. De Atlas Copco GAS VSD Plus is het kloppend hart van dat systeem en de elektronicon-regelaar zorgt voor een stabiel en betrouwbaar vacuüm. Essentra's order book is crammed, so a reliable supply of vacuum is very important. Essentra profielen kom je overal tegen. Onder andere bij je thuis. Denk aan je keuken. Een keukenplint wordt hier gemaakt. Daarnaast leveren we aan de winkelinrichting, de industrie. Wij leveren stootranden voor boten. En onze profielen kom je zelfs tegen bij serres. The GHS VSD Plus is a lean, mean, green machine. Essentra's GHS is fitted with a 15 kilowatt motor compared to the two old drive-in pumps which were each fitted with 11 kilowatts. But on top of this, the variable speed technology means that the vacuum pump only delivers what is required in terms of performance. This brings significant energy savings for Essentra. Essentra calculate that to be in the region of €8,000 per year. Essentra is not only interested in the energy savings the GHS delivers. This vacuum pump also saves them and their neighbors headaches. Daarnaast hebben we dus ook voor deze pomp gekozen omdat we voorheen schottenpompen hadden. We zitten midden in een woonwijk en ja, schottenpompen hebben als nadeel dat die heel veel lawaai maken. Ja, waar kies je dan voor? Natuurlijk voor een zo stil mogelijke pomp. En deze pomp die hoor je echt niet. Het is een fluisterpomp. Essentra's drive-aim pumps were really very noisy, especially at startup. Those machines create one hell of a din. The GHS VSD Plus, on the other hand, with its silence canopy, well, that is best-in-class technology. Less than half the noise level of our competition. It doesn't produce any more noise than a whispering windmill. Essentra can rest assured their production will continue to run silently and efficiently, thanks to their Atlas Copco GHS VSD Plus vacuum pump.